Dit is vastelovend in Pieler-Maas. Elke week tot en met carnaval het laatste nieuws over de vastelovend. Straks Wim zien de prinsen van Maasbree en Balder en Kessel. En gaan we met de broertjes Alaf Airlines en de oud-prinsen uit Beringen naar de tweede halve finale van het LVK. Eerst natuurlijk het PNM Liedjesfestival. Na manje van voorbereidingen vond zaterdag het 22e PNM Liedjesfestival plaats. Dit jaar georganiseerd door de Eikaters uit Kesselijk. De 12 artiesten uit Pieler-Maas en Neer streden met Linde Bemke en de PJP-bokaal. Uiteindelijk won sowieso uit Maasbree met Hey Hoi Hallo. Je hebt er nog een duidelijk optreden achteraan, hè? Kijk. Ja! Dankjewel, Eikaters! We waren dit jaar op zoek naar een goede tekstschrijver en hebben gevonden een steeds een beetje in de ziel in, maar hij verdient wel alle credits. Ja. Dat was een Robert Jansen. Nou ja, op een gegeven moment denk ik van, vastelovend moesten ze zelf maken. Komt ze in een zaal waar dat niks te doen is, moest ze even goed zelf doen. En dat is een beetje het gevoel wat ik heb willen beschrijven. Hey, al best wel lijn, probeer het zelf te maken. Er komen steeds meer mensen bij en als het gezellig maakt, dan wordt dat lijn nog beter. Het wordt een mutje en wordt een in een jas. Binnenkomen door de zaal in Koeverraad. Hey, hoi, hallo. Blijven lachen uit Meijel won de presentatieprijs met vastelovend de Kik in Nieuw Bestoor. Vrijdag, zaterdag en zondag ziet je op PNM TV vanaf 6 uur 's avonds de registratie van het 22e PNM Liedjesfestival. Mis het dus niet. Heel vast een voorproefje.
Straks het andere liedjesfestival, het LVK, maar eerst de nieuw-uitgekomen prinsen. Louis Smolders, Peter Madou en Ruud Thijssen is het nieuwe trio van de Kook uit Balder. Hun spreuk is: met alles erop en eraan, gewoon weder vol gas tegenaan. Het jeugdtrio 2016 van de Kook kwam vredig uit. Jeugdprinses Kelly en adjudante Evie en Mirte zullen voorop gaan bij de jeugdvastelovend. Bart Zelen is uitgeroepen tot de 55ste prins van Den Haag in Maasbree. De adjudanten van Bart II zijn Jan Bruyne en Marijn Kok. Zijn spreuk: met ons geen gesol, maar rock en lol. Prins Hans de Nerste en zijn adjudanten Theo en Peter regeren een jaar over Kessel. De leus is: al zien we gries en kaal, met vastelovend maken wij kabaal. Het jeugdprinsenpaar is jeugdprins Willem en jeugdprinses Sterre. Heurspreuk is: met vastelovensbloot uit de jongste jongen wordt 3 dagen lang gehost en gezongen. Oud Helje mocht vredig aantreden in de tweede halve finale van het LVK. De Breurkes uit Kapel, Alaaf Airlines uit Heljedorp en de oud-prinsen uit Beringen mochten hun nummer ten gehore brengen in de studio's van L1. We hebben er heel veel zin in. We zien er helemaal klaar voor, zoals de bus staat klaar. We gaan samen met Beringen en Heljedorp, Alaaf Airlines, gaan we er in Maastricht een feestje van bouwen. En Oud Helje gaan we op de kaart zetten. Heb je er zin in? Oh, we hebben ontzettende zin erin. Ja. Nou, het is een heel leuk liedje en iedereen kan het metzingen, heel makkelijk. Dus ja, dat kan wel goed. Ja. Ja, liedjes goed zat. Het is nou afwachten wat de jury ervan heeft gevonden. En hoeveel mensen er dadelijk op gaan stemmen. Dus, Alaaf Airlines stond al 2 keer in de finale van het LVK. Vorig jaar nog met het Limburgs paspoort. Dit jaar brengen ze een ode aan de sambapal. Zet nog met eens de ende log in en geef hem een knal. Zet nog met eens, hier was de lovend met een sambapal. We storten ons met grof geschut en vaste lovend in. Niet schudden, want wat leven man, dat zit binnenin. Zet nog met eens, we klinken logisch in de rij, ik schudden zal. Dus zet nog met eens in. het idee van de sambabal dat leefde al een beetje onder Alaaf Airlines wie erbij kwam. En daar zijn we met alle man gezamenlijk aan gaan werken en zo is dat liedje tot stand gekomen. Iedereen een beetje ideeën opgooien en zo de input gekregen. Het ging echt hartstikke goed. Het was echt super chic. De sfeer zat er goed in. Wat zijn nog verwachtingen? Het kan alleen maar metvallen. We hebben nu een leuke avond gehad en ja, we zien het wel. De Breurkes uit Kapel stonden al 2 keer eerder in de LVK-finale. In 2013 voor het laatst met In de Wolken. Terwijl het eikestjes in goed bewaarde nuutjes, het vliegen de vastelovensnoten door de lucht. En de muziek die maakt het los wie iedereen heeft, dan zien 3 kleuren en geluk niet niet gezocht. Want alle lang verwachte druimen komen goed, toen brengt de lach weer op mijn sloot. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben, strolend zijn de grootste schat van mij. Als ze mij zoeken, zegt dan dat ik in de wolken ben, want voor luiken ben ik toch niet weg. We hebben een hele traditionele. Dus we zien dit jaar van de wals gegaan en tegenwoordig zien de nummers allemaal snel. Dus door onderscheiden we ons misschien in. Maar wij staan achter ons nummer en ik hoop dat de mensen dadelijk het nummer gaan dragen en goed gaan stemmen. Kom nou en heuk maar in, schonkelig goede nog. Hier is het hert van Limburgslijn, een breekwartsmoot. Jo, dit uitgebreid geheugen is puur geluk. Voor jong en
We stonden nu volgens mij voor de 5e keer in de halve finale. En het is gewoon, ook vanavond weer zo'n goeie nummers. Ik heb voor mijn gevoel de winnaar al gehuurd van het LVK. Ik zal niet zeggen wie het is. Maar het is afwachten. 17 november, dan weten we het. Ja, ik denk wel dat ze het heel goed hebben gedaan. Ik kreeg er een heel warm gevoel van. Ik denk het wel, maar je weet het nooit. Het is altijd spannend en de dag dat het uitkomt vind ik altijd hartstikke spannend. En elk jaar hopen ze het en we hopen het dit jaar ook gewoon. De Oud-Prinsen stonden verberingen op de bühne met Juve. Nog nooit bereikte de groep de finale van het LVK. Dit jaar werd de eerste keer. Oh, ja, gaan we de finale? Ja. Tuurlijk. Oh, moet je zelfvertrouwen hebben. Oké. Hey alle schalenlegers, haveleers, toe kleine snappelbot. Voor de zelen waar ze leren ook de grote pot. Die je zwindel binnenkomt, pas heb er nog wel mee. Mutje, volle bakken, ganse compagnie. Schuiven, schik de gang op zee. Schuiven, even wieken, kom ermee. Schuiven, geworden naar de pot. Wie lekker, wie gezelliger, de schuiving nog gebot. De concurrentie is moordend. Nee, dat zijn gewoon allemaal goede nummers, dan steeds in de halve finale. En ja, we gaan er gewoon een feestje van maken en dan zijn we wel. Meedoen is belangrijker als winnen, denk ik. Dat was geld. Ja, het was fantastisch. Hè? Ik denk dat dat voor de Oud-Prinsen het hoogst haalbare podium is wat we ooit kunnen bereiken. En ja, we hebben ontzettend genoten van de busreis zeg maar, tot aan het optreden. Hey, het was helemaal fantastisch. Voor mij persoonlijk, mede als tekstschrijver en ja, dat ik samen met mijn vader allebei Oud-Prinsen inmiddels van de BNCQ's heb mogen zingen. Ja, dat is toch fantastisch. En meer aspiraties hebben we echt niet. Dit was al helemaal top. Ik vind het geweldig voor de Beringse Q's voor dit eens met te maken. Dat is de eerste keer dat we dit metmaken. Het was geweldig. En ik heb me zo'n voorstelling er niet van kunnen maken. Wie gezellig dat was. En ik ben heel groot op mijn tekstschrijver. Dat is mijn zoon. Dus. En ik kan niet alleen schrijven, maar ik kan ook tekenen. En met een goed gevoel gaan de artiesten terug naar huis. Vrijdag stond John en Karel uit Kesselijk in de halve finale. En zonnig werden de finalisten bekendgemaakt. Dat ziet je volgende week in ons programma. Tot dan!